Welkom WEEGSCHAAL. Het is een week van communicatie WEEGSCHAAL. En mensen, waterman mensen komen achter heel veel informatie over jullie WEEGSCHAAL, oké? De week is van mei 9 tot en mei 15. In het midden van de week, heel veel van jullie hebben mee te maken met de boodschappenman en de ramman. Problematieke situatie als een boodschappenman, als je bent getrouwd met een boodschappenman of je bent in een relatie met een boodschappenman, je komt achter een heleboel geheim. En in the house of work career, mensen gaan nou recognize wat een WEEGSCHAAL person heeft gedaan. Dus jullie WEEGSCHAAL person, mensen nou krijgen de geheim tussen jullie WEEGSCHAAL person en een boodschappenman wat jullie heeft gedaan. De waarheid komt uit, whether het is jouw vader, een willekeurig persoon of zo. Een moeilijkheid is hiervoor een kreeg van een boodschappenvrouw. Deze kreeg van boodschappenvrouw, mensen krijgen inzicht en krijgen heel veel data en informatie. Mensen nou recognize dat de tweelingvrouw heeft heel veel geld genomen en verdient af de rok van een steenbok. Dat documentatie en informatie dat de tweelingvrouw heeft is voor een steenbok. Een steenbok nou laten zien dat een kreeg, een WEEGSCHAAL en een Leo en de waarheid niet gesproken. Mensen in authority is nou blij om jullie WEEGSCHAAL te pakken. Is een situatie waar het is een buitenlandse WEEGSCHAAL dat heeft opgelegd authority, belasting, geld en mensen recognize hoe devious en wat een WEEGSCHAAL buitenlandse vrouw heeft gedaan. En deze WEEGSCHAAL buitenlandse vrouw samen met een ramman. Deze ramman gebruikt een buitenlandse WEEGSCHAAL meisje de data en greep de data en informatie van een steenbok Nederlandse aan deze meisje. En deze meisje heeft heleboel geld genomen van belasting dat was niet van ze. Nou, het is een zeer deceptive play dat het was creëerd en mensen nou komen achter. Een kreefvrouw dat is getrouwd met een ramman is nou een heleboel problemen. Mensen recognize dat deze kreefvrouw gebruikt een Leo vrouw en geeft een Leo vrouw documentatie en informatie dat was voor een steenbok person. Deze kreefvrouw heeft vergunning aangevraagd voor een Leo vrouw en voor een tweelingvrouw. En wat ze doen was gebruik deze buitenlandse mensen, brak ze in Nederlands en laat ze even verdienen geld voor ze. Mensen nou komen achter dat een kreefvrouw was degene dat zet some sort of vergunning voor een leervrouw in en voor een tweelingvrouw. Mensen hebben inzicht en hebben data en informatie teruggekregen en recognize dat een oude kreefvrouw dat is getrouwd met een ramman gebruikt deze buitenlandse mensen om geld te verdienen aan de valse benodigdheid door te verbruiken een steenbok person data en informatie. De hart van een kreefvrouw en een ramman. Deze kreefvrouw en deze ramman had een steenbok Nederlandse en wat ze doet is copy de vrouw data en informatie en geef het aan een jonge WEEGSCHAAL meisje, een rammeisje, een tweelingmeisje en een Leo persoon. Nou, mensen recognize bij de vergunning is dat een kreefvrouw heeft de vergunning aangevraagd voor een Leo buitenlandse vrouw in Nederland terug te komen. Met de vergunning van een tweeling, die recognize ook dat de kreef, de vrouw van een ramman, is degene dat had aangevraagd voor vergunning voor een tweeling person door de gebruiker van een steenbok data en informatie in Nederlands te komen. De problematische situatie is dat deze steenbokvrouw in het verleden kwam crosspart met deze kreefvrouw en haar ramman. Nou, deze kreefvrouw en haar ramman was in financiële problemen en had hulp nodig van deze buitenlandse steenbok. Deze buitenlandse steenbok zeggen nee, omdat jullie zijn op een leeftijd over de 50 en jullie gaan
keer op een keer in hetzelfde fout. Dus jullie leer niet meer. Nou, de zoon van deze koppel bel de steenbok en zegt, pas op voor mijn ouders. Als mijn ouders niet krijgt niet wat ze wil, ze maakt alles kapot. Nou, wat deze koppel heeft gedaan, deze mensen zijn 60 jaar en ouder, hebben die dateninformatie, deze vrouw laat haar man, en deze vrouw belt de steenbokvrouw op en zegt, en gaat even uitzoeken waar ze is. Haar man ging naar de steenbokhuis, dateninformatie van de steenbokfamilie, informatie gekopie. En door haat, dit is echt gebeurd, dames en heren, door haat van deze kreefvrouw en deze ramman, die gebruikt een weegschaal in het buitenland dus, om die vrouw, de steenbokvrouw, dateninformatie over te nemen. Haar auto-informatie, haar huisinformatie, alles was gegeven aan deze weegschaal in het buitenland. En dit is het, dames en heren. Deze mensen hebben kinderen. Oké, het is niet dat deze mensen hebben geen kinderen. Ze hebben kinderen. Maar dit is wat we praten over karma. Als jij niet verstaat wat karma is en hoe ver je gaat met andere mensen. Dus deze mensen hebben heel veel buitenlandse mensen vergunning gevraagd om heel veel mensen in Nederland te komen onder een steenbok Nederlandse vrouw dateninformatie. En geef alle de mensen, die geven een Leo, die geven een tweeling en die geven een weegschaal in het Verenigde Staten, de vrouw dateninformatie. En een en weer in de vrouwhuis, wanneer de vrouw dat was daar niet, kopie was aan de vrouwcomputer, allerlei dateninformatie was gegeven aan deze buitenlanders meisje in Nederland om te komen. Nou, er is een situatie dat gebeurt en mensen gaan inzicht in krijgen en recognize dat een tweelingvrouw en een watermanvrouw en een tweelingvrouw verdient heel veel dateninformatie en heel veel geld vanaf de dateninformatie van een steenbokvrouw. Dus informatie komt op omdat de steenbokvrouw kind is nou vermist. En wat nou gebeurt is dat die recognize dat de ramman was degene dat stuurt een tweeling meisje in het buitenland in de vrouw leven. Dus dit is de situatie waar deze weegschaal woont in het Verenigde Staten. Deze jonge Scorpion dat is vermist woont in het Verenigde Staten. En nu mensen recognize dat deze ramman is degene dat stuurt een weegschaalperson in de leven van een Scorpion. En nou mensen in authority nou krijgen inzicht en visman nou recognize dat deze ramman en zijn vrouw was niet goed bezig. Omdat de vis nou recognize hoe Leo is in de leven van zijn leven is binnengekomen is door een ramman en zijn kreefvrouw. Dus mensen nou gaan even terug bekijken en recognize dat alle vergunningen voor een Leo, voor een tweeling, voor een, ja, dit is echt tweeling, was aangevraagd door de verbruiker van een steenbok vrouw informatie door een kreef aan haar man, dat is een ram. Dus mensen nou recognize hoezeer deceptief deze kreef is. En iedereen begint nou om te draaien zijn rug om deze koppel. Iedereen, als je recognize, jullie weegschaal nou staan stevig in je schoenen. En probeer jezelf, omdat het talmoment is hier voor de Leo. En de Leo is connected met jullie weegschaal. Jullie weegschaal en de Leo zijn twee buitenlandse mensen. De Leo was in Nederland terechtgekomen om de valse benoordigheid, omdat de ram. En dit is een situatie, dames en heren, waar deze twee oude koppel gebruiken mensen, documentatie en informatie om andere mensen in Nederland om te komen om de valse benoordigheid. En het is een situatie dat is nou boven water gekomen en mensen krijgen inzichten en recognize dat er is 2-3 keer hetzelfde naam en beginnen om te zien dat iets klopt niet. Dus nou mensen in authority is nou blij om deze weegschaal te pakken, omdat die recognize the connection tussen deze weegschaal en deze kreefvrouw. Leo is nou gepakt en documentatie is gecanceld omdat mensen
De Leo kan niet doorgeven hoe ze is echt in Nederlands terechtgekomen. Het tweeling is ook gepakt voor diefstal om geld te nemen om de volste benodigdheid door de verbruikster van iemand anders data en informatie. Verdriet voor deze tweeling, maar deze tweeling was van al op de hoogte dat het was niet zijn data en informatie. Dus die creëert zo'n aard tegen een steenbokperson, omdat deze persoon zegt, nee, ik wil niet meewerken met jullie, omdat het is een situatie waar deze steenbokperson recognized, deze mensen nooit had geleerd. Deze mensen was vrij 10, 15 jaar ouder dan deze persoon en deze steenbok recognized, dit is niet mensen dat ik moet in samenwerking gaan, vanwege dat deze mensen was 60 of hoeveel jaar ouder dan ze en creëert dezelfde problemen. Dus deze mensen hebben een haat tegen de steenbok, omdat de steenbok zegt, nee, ik ga het hier niet samenwerken met jullie, ik ga het gewoon mijn leven door. En doordat ze hebben financiële moeilijkheid en gebruik onder buitenlandse mensen. En dit is het, dames en heren. We gaan niet discrimineren vanwege doordat deze buitenlandse mensen dat weten dat ze komen in Nederland onder iemand anders naam, moet best wel betalen voor de schade. Vanwege dat ze weten dan dus goed dat dat was niet zijn naam. En hoe is dit doorgegaan zonder dat mensen hadden het gezien. En mensen gaan nou recognizen dat deze man en zijn vrouw hebben dingen gedaan dat was niet door de boek. En mensen in authority is nou blij dat die hebben deze weegschaal gepakt, omdat deze weegschaal samen met Iran hebben zoveel geld opgelegd om te zeggen dat ze was iemand anders en woonde in het buitenland en dat was niet waar. En ze heel veel geld te nemen, op te nemen van belastingdienst en dat soort dingen. En die hebben ze nou gepakt. Dat is een week waar heel veel van jullie weegschaal wordt gepakt samen met de Ram en samen met de tweeling en samen met de Leo voor opgelegd heel veel geld van Nederlandse dat het is dat jullie hadden geen recht op. Dus mensen worden gepakt in deze week. Een boodschap, de vrouw is nou in een heleboel problemen. En ik zie dat jullie weegschaal mensen is niet blij met je moeder of zo. Maar je moeder had beter het geweten. En jij had gewaarschuwd, maar je moeder, als je boodschap, de moeder samen met deze ramman en gehouden geheim en nou word je opgepakt en nou je doet zoiets als, ja, mijn moeder heeft mij niet geholpen. Maar is een situatie wat voor moeder weet over wat je zit om te doen en niks had gezegd en jij had niet gestopt. Dus is een situatie waar ik zie dat een problematische situatie en voor een kreeg vrouw. Deze Leo is nou gepakt en is in een heleboel problemen. En deze Leo gaat de kreefvrouw aan haar man opgeven. En ik zie dat de boodschap de vrouw zit zichzelf te beschermen van deze problematische situatie. En deze boodschap de vrouw was wel op de hoogte van wat was aan de hand. Dus ik zie sommige van jullie weegschaal is nou in problemen. En je moeder, dat is de boodschap te zitten om te zeggen, zoek mezelf uit. This is the energy wat zoek mezelf uit. Je weet dan dus goed wat je was aan het doen. Je weet dan dus goed wat je had zitten doen was niet recht. Dus ja, het is jouw probleem om dit op te zoeken. Dus ik zie dat de boodschap de moeder en gaat even zeggen tegen deze boodschap en deze ramman, ik moet niks meer hebben mee te maken met jou, omdat nou, mijn kind is in nou problemen en je was niet eerlijk en oprecht. Dus ik zie dat deze persoon wordt aangepakt, omdat de Scorpion gaat deze ramman en zijn vrouw even opgeven en doordat Leo gaat even waarheid kan spreken, die nou recognize, omdat deze tweelingvrouw is ook gepakt. En deze tweelingvrouw gaat ook deze ramman en deze kreefvrouw gaan opgeven. En hier, de geheim tussen jullie weegschaal en deze boodschapman is nou boven water gekomen. En die recognize dat jullie weegschaal samen met de ram had samen met deze boodschapman een heleboel dingen gedaan tegen een steenbok person dat was niet van op de hoogte. Dus mensen in authority is wel blij om deze weegschaal om te pakken. En ik zie dat visman gaat even doorgeven. Ja, deze mensen was niet goed bezig.
Dus de problematische situatie is nou opgelost. En ik zie dat mensen in authority is zeer blij om jullie weegschaal op te pakken. Omdat daar zijn meer daden dat jullie weegschaal is geweten en van op de hoogte over. En ik zie, de waarheid is nou boven water gekomen. Een boodschapman is nou opgepakt omdat een boodschapman was connected met een tweeling. En de boodschapman en de tweeling wordt opgepakt. En mensen nou krijgen inzicht en is nou achtergekomen. De speling van deze mensen en hoe ze geld verdienen om de volste benodigdheid. Voor de rest van jullie weegschaal dat hebben geen boodschap modder of collaborate niet met de kreefman en zijn kreefvrouw en zijn man. Daar kom je best wel uit. Mensen in authority hebben echt een weegschaal vrouw gepakt dat was connected met een scorpion. Een scorpion geeft een weegschaal en een ramman op. En een visman zit zichzelf te beschermen van de situatie. En ik zie dat heel veel van jullie weegschaal, dat was in een relatie met een scorpion. Een scorpion gaat even een eind even hier aanbrengen, omdat deze scorpion recognize dat jullie weegschaal was verliefd op een vis. En deze vis wil niks mee te maken hebben met jullie weegschaal. Deze vis is zo, het says, ik wil niet in relatie met jou. Het is een situatie waar jullie weegschaal was in een relatie met een scorpion. En de scorpion recognize dat je bent verliefd op een vis en je hebt heel veel haat. Tegen een boodschap een steenbok person, maar het is de relatie. Deze vis is in een relatie met een steenbok person en je hebt ogen op deze vis. En je haat deze vis en create chaos. En deze scorpion gaat jullie weegschaal even opgeven. Namaste, tot volgende keer.